grote neus. De Lidl die gaat neerbouwen. Dan krijg je achter onze winkel een compleet nieuw pand. Dat betekent, we huren nu op dit moment het pand van de Lidl. En wie moet er straks eruit, dus wie moet opheffen. Het winkelcentrum in Den Bosch wordt op korte termijn in Greven aanpakt. De Lidl-supermerk gaat naar een nieuw plak daar en de inrichting van het winkelplak onder de Corradi Veenlandstritten wordt aanpast. We zijn wel op zoek naar wat nieuws, dus we proberen wel in of om dan wat in ieder geval het liefst dan weer in het winkelcentrum een nieuwe plak te genereren voor onze winkel. Op dit moment zijn we daar druk mee bezig. Max die zit al 26 jaar in Den Bosch, dus we willen net samen stapje hier. Maar ja, we moeten eigenlijk 31 oktober moeten we hier volledig leeg werden. Intussen binnen de tekeningen en is de vergunningsaanvraag bij de gemeente Dantemediel voor de nijbouw van de supermerk Binnenka. Voor ondernemer Wijsma is één ding wis. Stapje zit er zeker net in. En we vinden ook altijd wel een plakje. We zeiden altijd dat we toen in de wedstrijd zagen van de Noord tegenkomt, gaat er altijd weer in. Maar dat zal in dit geval extra wijzen. We zullen nooit helemaal stapje. Maar we vinden het wel jammer dat we nou eigenlijk weer een hele put energie erin stutsen. Eigenlijk in deze locatie. We vinden het wel jammer dat we nou straks eerst hier leeg moeten.